ASUS heeft een goudmijn aangeboord met de introductie van de IEEPC. Ze zijn inmiddels niet meer de enige, dus het is hoog tijd voor een meerkamp. Ik ben de ASUS IEEPC 1000H. De Fujitsu Amilo Mini. Ik ben de HP 2133 Mini Note. Ik ben de Acer Aspire 1. Ik ben de MSI Wind U1000, U100 moet ik zeggen, Love Edition. De IEEPC is 1.44. Amilo 1.12. De 2133 weegt 1,45 kilo. 1 gram verschil. De Acer Aspire 1 is de lichtste met 1.06. Nou, het scheelt niet zoveel met de MSI Wind, want die is maar 1.15, dus het scheelt een paar kilobytes op je harde schijf. Hoe groot is je scherm? De IEEPC 10 inch. Ik heb 8,9 inch. 8,9. De Acer Aspire 1 is ook 8,9. En MSI Wind heeft gelukkig lekker 10. Ander punt van de netboek is natuurlijk, je hebt hem bij in je tas. Je wil ook dat hij snel van start gaat. Dus we gaan eens even de startsnelheid testen. Nou, opstellen. Wel zo dat ze het zien. Zijn we er klaar voor? Ik tel af vanaf 3. 3, 2, 1, go. Deze dik spelen, dat gaat iets sneller. Ja, bij mij heb ik de pech dat hij gewoon helemaal niet opstart, maar dat is gewoon een klein technisch probleempje. De winnaar is overduidelijk de Fujitsu Siemens Amilo. Okay. Volgende punt is het toetsenbord. Ja, want je wil bij zo'n klein computertje natuurlijk nog wel een beetje kunnen tikken. De switch, Changé. De punt is ook heel klein. Het toetsenbord gaat gewoon helemaal deuken. Het is een soort moerasje wat de hele tijd deint. Chancé. Zo. En zo. Wow, dit lijkt wel scribbel. Ah, weer aan de links en rechts, dat moet je niet hebben. Ja. Zo. Jezus, wat is dit voor een zakcalculator dit? Nee, ik, ja. Ik zit ook in de jury. Ja, hetzelfde. Kom. Nou, ik ben blij dat ik weer terug ben. Ja, dit is wel... David. Toetsen groot genoeg. Het is alleen een trampoline, hij veert mee. En de shift-toets aan de rechterkant is onmogelijk. De lekkerste vond ik de jouwe. Toetsenbord wordt gewonnen door de HP 2133. Maar deze is wel runner-up, en we zien het. We gaan even een rondje poorten checken. Een heleboel dingen hebben we allemaal. We hebben allemaal wifi. We hebben allemaal een VGA-poort, we hebben allemaal ethernet en we hebben allemaal een SD-sleufje. De vraag is alleen, hoeveel USB-poorten hebben we? 3. 2 stuks. 2. 3. En dan 3. En vervolgens de vraag, hebben we Bluetooth of niet? Ook heel belangrijk onderweg. Ik kan wel. Jazeker. Ik bij mij, nee, alleen optioneel. Nee. Ja, bij mij wel standaard Bluetooth. Goed. Het is tijd voor de conclusies. Even heel kort de voor's en tegens. Lekker groot scherm, lange batterijduur, kwaliteit materialen. Nadeel is een trampoline toetsenbord. En vandaag doet hij het niet. Maar wel een hele goede straatprijs, net boven de 400 euro. Ja, heerlijk compact design. Hij is erg licht, op en top netboek. Heeft ook Bluetooth, wat een absolute must is. Nadeel is wel het toetsenbord. Ik denk niet dat ik daar ooit aan wen. Maar voor rond 400 euro heb je wel een prima netboek. HP 2133, mooi ontwerp, voelt niet goedkoop, niet te plastic, een heerlijk toetsenbord, touchpad is wat minder, prettig scherm, relatief duur, de FIO processor vind ik niet prettig, ik had liever een andere gezien, geen Bluetooth standaard erop, vind ik ook niet zo chic, en Vista hoort gewoon niet op een netboek. Straatprijs ligt rond de 475 euro. De Acer Aspire 1, wat goed is, hij is klein, hij is licht, hij valt op met zijn blauwe kleur. Toch wel heel erg slecht is het touchpad. Het toetsenbord typt ook helemaal niet lekker. En de batterijtijd is gewoon veel te mager.
Daar staat tegenover dat hij wel beduidend goedkoper is dan de rest. Minstens 25 euro goedkoper. En hoeveel is dat? 375 euro. MSI Wind, goed. Ik heb echt een geweldig toetsenbord. Typt heerlijk. Ontbreekt niks aan. Heeft zelfs Bluetooth. En hij is zo robuust dat ik hem zo in mijn tas zou doen zonder hoesje. Nadeel is dat 2 à 2,5 uur batterij is gewoon kort. En af en toe is hij topzwaar als hij op schoot ligt. Dan valt hij naar achter. Maar voor 400 euro, prima. Het is tijd voor het eindoordeel. Welke netboek heeft deze Meerkamp gewonnen? De HP in ieder geval niet. Te duur. De Acer ook niet. Toch de plastic. De Fujitsu, te klein. IPC, toetsenbord haalt het net niet. En blijft over de MSI Wind en die is gewoon echt lekker. Guys. We have a winner. En is dat bij, omdat het de Love Edition is? Of nee, maar het hoeft anders. In Love. Ben je in Love? Op de MSI Wind? Onwijs. Oh, op de computer. Nog uit de we zijn hier nog een beetje aan het natafelen met de netbooks. Opvallend, gemiddelde netboek kost 400 euro. Een beetje smartphone kost meer. Dus geen wonder dat ze zo populair zijn. De MSI Wind heeft gewonnen deze keer. Binnenkort in de iPad Party hebben we ook een Meerkamp over thinbooks. Tot dan. Gewoon bagger. Zou je dat ding werkelijk kopen en meenemen? Ga je erop werken, Toon? Ik weet niet. Ik ben de hele dag aan het typen. Het is allemaal te klein om te typen voor mij. Ja, als je de MSI. De MSI kan je wel een beetje goed op. Ja, ik vind het inderdaad gewoon. Of hier in de trein. Normaal of in de trein. Als je student bent, wat je bedoel. Het kost geen drol. Ja, maar dan kan je toch ook een MacBook Air nemen? Ja, dan zit je met zo'n ding, dan moet je opletten dat hij niet gejat. Ik vind wel, als je deze in je handen hebt, moet je kijken hoe klein die is. Echt... Je ziet toch ook op Schiphol, als je op reis gaat, dan verkopen ze voor 400 euro een of ander dvd-apparaat. En dit kan dat allemaal, je kan geen dvd, maar je kan wel de film downloaden. Ik vind het ideaal ook voor in het vliegtuig. Zo. Ja.